In 1998 beslisten jullie om in een offshore windpark te investeren in de Belgische Noordzee. Wat bracht jullie op dit wild idee? We waren sinds het begin van de jaren 92 waren we op Interlectra volop bezig met REG-campagnes, REG-rationeel energiegebruik. Maar langs de andere kant waren we ook bezig om kleinschalige, hernieuwbare energieproductie op te zetten. En dan zijn we met dredging in de tijd en met 3E zijn we dan samengekomen om een versnelling hoger te schakelen met wind. Het heeft ook wel wat overtuigingskracht gekost, want de Limburgse gemeente stelde zich dan de vraag, moeten wij zo ver, 200 kilometer verder aan de Noordzee, moeten we daar gaan investeren? Maar ze hebben er eigenlijk toch altijd wel achter gestaan. Olivier, pourquoi vous avez investi dans l'éolien offshore? Mais je pense que les sociétés publiques d'investissement financent bien entendu des sociétés matures, financent la croissance de sociétés matures, mais elles ont aussi un rôle en matière de financement de l'innovation, des nouvelles tendances, de la transition énergétique. Et je crois que dès 2000, les SRIW avaient compris que l'éolien offshore serait une tendance du futur. Et c'est pour ça que nous avons été les pionniers dans le secteur, parmi en tout cas les pionniers à financer ce secteur. Als wij begonnen, heel in het begin met Sea Power, bestond er eigenlijk niks. Er was geen wetgeving. De technologie stond echt nog in de kinderschoenen. Veel mensen twijfelden ook, openlijk, tot in de pers. We hadden toch veel kritiek met te zeggen dat er zoveel subsidie ging gaan naar een sector zonder toekomst. Wel, de toekomst heeft het anders bewezen. Rental werd opgeleverd binnen tijd en binnen budget. Bent u een trotse aandeelhouder? Ja, ik ben zeker trots, zowel als contractor aan de ene kant, omdat je toch een engagement neemt naar de partners toe voor een werk uit te voeren binnen een termijn en binnen een bepaald budget. En dat is altijd bij ieder werk op dergelijke risicovolle omstandigheden, want bouwen op zee is toch wel uitzonderlijk moeilijk en hangt van vele factoren die je niet onder controle hebt. Grondgesteldheid, weer. Dus ja, als aannemer ben ik daar fier. Je crois qu'on dit souvent qu'en Belgique, il n'est plus possible de faire de grands projets fédérateurs. Je pense que l'éolien offshore démontre modestement le contraire. Ce sont quand même des investissements importants, plus d'1 milliard d'euros par parc. Ce sont des investissements sur un territoire fédéral, la mer du Nord. Ce sont des investissements qui associent public et privé, qui associent investisseurs flamands et investisseurs wallons, qui impliquent des négociations avec l'État fédéral pour mettre au point un mécanisme de support adéquat. Et on voit qu'à force de discussions, de négociations, de pragmatisme, ça a marché, ça a fonctionné et que la Belgique est aujourd'hui un des plus grands producteurs d'éolien offshore en Europe. Offshore wind in België is nu 10 jaar oud. Waar ziet u ons binnen nog eens 10 jaar? Als jong ingenieur, nu bijna 50 jaar geleden, heb ik meegewerkt aan doel 1, aan het WIO3 van doel 1, vlak voordat ze openging. 25 jaar later waren we in staat om de eerste windturbine te zetten. En nu, nog wat later, zitten we met een aantal parken op de zee. De windparken die produceren voor het ogenblik 10% ongeveer als Rentel en de volgende parken allemaal operationeel zijn. Binnen dit en 10 jaar zitten we zeker aan 25-30%. En ik ben ervan overtuigd dat ik het persoonlijk nog ga meemaken dat we met wind alleen dat we rond de 40% zitten. Dus op leven tijd hebben we de helft zeg maar, van de klassieke energieproductie, hebben we die over kernenergie heen naar de windenergie gebracht. En ik denk dat dat voor de toekomst een positieve noot kan zijn.